zijn we weer. En dit keer in Blitterswijk. En ik heb mijn auto alvast neergezet en ik ga onze burgemeester van Blitterswijk even ophalen. Goedemiddag. Hallo, hi. Ik kan hem metnemen. Oh, dat is leuk. Ja, zullen we op pad gewoon? Ja, dat is prima. Het is leuk met jonge dames op pad. Ja, ik ben benieuwd wat je allemaal kunt vertellen over Blitterswijk. Ja, dus te hopen dat het lukt. Ja. Links of rechts? Rechts. Rechts. Oké. Want ik ken Blitterswijk natuurlijk wel al een beetje, omdat ik hier familie heb wonen. Ja. Maar er is natuurlijk veel meer over te zeggen. Blitterswijk is een dorp aan de Maas in Noord-Limburg. Het dorp telde op 1 januari 2020 1135 inwoners. Blitterswijk werd voor het eerst vermeld in de geschiedenis in 1242. Het dorp lag in Oppergelre en maakte deel uit van het land van Kessel, dat de hertog van Gelre en later de Spaanse koning als zijn opvolger vanaf 1543 toebehoorde. In 1776 werden de heerlijkheden Blitterswijk en Wansum samengevoegd. Tot 1969 behoorde Blitterswijk tot de gemeente Meerlo en werd toen bij Wansum gevoegd, waarop de gemeente Meerlo-Wansum ontstond. En in 2010 werd de gemeente bij Venray gevoegd. Nou, Jan, we lopen hier de straat uit. Of Jan, sorry, hi. Ik zie zo met die naam in de war. En dan zie ik meteen zweefmolens, windmolens. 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 Ja, dat zijn de windmolens in Kevelaar. En die liggen niet ver hier vanaf. Nee, dat is te zien. Dus als je hier rechtdoor loopt, dan zijn het 6 kilometer. Ja. Hooguit. En dan moet er eigenlijk wel even de Maas over, hè? Dan moet je de Maas over, ja. En daar hebben ze nu een nieuwe dijk aangelegd. En het is volop bezigheden zijn er geweest. Ja. En nu is het bijna afgerond. Dus kunnen er al overheen? Nou, ik denk volgende week af kun je erover fietsen. Oké, mooi. En Dus, wordt er dan nog vanuit Blitterswijk extra aandacht aan gegeven of dat niet? En dat gaat binnenkort wel komen, denk ik. Nou, wat mij eigenlijk opvalt hier is dat deze woningen eigenlijk heel laag liggen. En als je hier kijkt, die liggen eigenlijk een stuk hoger. Dus hoe kan dat? Nou, dat heeft te maken met het hoogwater van 1926. En toen had het water hier heel hoog gestaan. En daarachter is toen een Noordiek gebouwd. En later zijn er huizen opgebouwd. Maar toen die Noordiek er lag, is dit aangehoogd, ook wegens het hoogwater. Dat het hoogwater niet in die huizen kon komen. Ja, ja. Daarom is dat aangehoogd. En je vertelde me net al iets over, net na de oorlog, de Tweede Oorlog, dat hier eigenlijk de eerste huizen liggen van na de oorlog. Dat zien die 3 woningen, die zijn in 47 gebouwd. En toen was hier anders niks, alleen lijn door. Op die kant lijn een oud huis, maar dat is onder de oorlog helemaal kapot geschoten. En daar zijn 9 opgekomen. Ja. Dus Blitterswijk had eigenlijk ook wel al heel wat geschiedenis zo. Ik vind dat wel mooi om te horen dat dat hier... Ik kan me helemaal niet voorstellen dat dat gewoon een zandweg was. Maar mooi, ik zie het meteen voor me eigenlijk. En dan kom we hier eigenlijk een beetje in de kern, heb ik het idee. De kern van Blitterswijk, ja. We hebben hier een prachtige kern. De kerk, de café, de zaal en de school. Dat is het middelpunt van Blitterswijk. En dan zie je hier weer de basisschool. Ja, de basisschool. Groot gebouw. Die had vroeger een boerderij gestaan. En die is onder de oorlog helemaal kapot geschoten. Want 2/3 van Blitterswijk lag in puin na de oorlog. En in 1954 is die school gebouwd. Dat was de Sint-Anna-school. En zitten er nou vandaag de dag veel kinderen hier op school? Laten we dat zo? Ik mag niet liegen, maar volgens mij zitten er toch nog een kleine 90 op school. Oké.
ja, genoeg dus om het nog hier te houden. Dat laatste is er in de loop der jaren is dat allemaal aangebouwd. Eerst was het één zeg maar, dat was één geheel. En dat is later allemaal gebouwd. Ja, kwamen er veel meer kinderen. En nu komen er steeds minder. Ja. Maar dan worden er nog wel geboren, toch? Ja, er werden nog redelijk veel geboren, want ik denk dat de school nog zeker 10 jaar hier kan blijven bestaan. Oké, mooi. Ja, en vanuit de school komen we eigenlijk bij een monument. Monument is dit. Dit is gebouwd naar de hoogwaterstand. Dat heeft te maken met de saamhorigheid van Blitterswijk. We hebben toen in 1993 en 1995 hebben we hierachter een hele grote dik. Alle mensen van Blitterswijk gebouwd, anders had Blitterswijk weer, als in 26, helemaal onder water staan. En dus en dit hebben ze in april 2007, het staat hier op het bordje, hebben ze dit daar neergezet. Dit is de saamhorigheid van dorp Blitterswijk. En het was, ondanks het hoge water, was een prachtige tijd. En leuk om dat allemaal samen te doen. Want we hebben heel veel lol gehad. Ja. 's Nachts gebarbecued en van allerlei van die dingen. En we konden het dorp niet uit. Iedereen moest thuis blijven. Ja. Dus we konden geen kant op. En en dit zijn dan eigenlijk de golven, denk ik? Ja. En dat is eigenlijk dan het samen creëren? Ja, of zo? Het samen creëren, ja. Ja, mooi. Het is wel echt inderdaad pontificaal hier. Ja. Bam. Ja, midden in het centrum, hè? Ja. De kerk is gebouwd in 1400. Ja. En onder de oorlog is helemaal kapot geschoten. En na de oorlog is ze dan helemaal herbouwd. Alleen is ze dan groter geworden. In de zijkanten zien 2 gevels aangekomen. En ja, die toren is ook helemaal herbouwd. Alleen is ze iets groter geworden als het eerst was. En al die stenen van de toren die zijn gekapt op het kasteelterrein. Het kasteel ligt ook in puin. En al die stenen die komen daar vanaf. De Blitterswijkse mensen zijn die gekapt. En de aannemer Linskes die heeft die kerk herbouwd. En die toren herbouwd. En in 1951 is de kerk weer opengegaan. Ja. Ik zie wel dat er nog wel diensten zijn in het weekend. Ja, iedere zondag is er een dienst. Ja. 1 jaar is het om 9:30 en het andere jaar is het 11 uur. Dat heeft te maken met de clustering van mensen. Ja, er zit dezelfde pastoor. Dezelfde pastoor, die heeft dan 3 parochies onder zich. Het valt wel op hier langs. Dat beeld dat komt eigenlijk van het kasteel af. En het kasteel was ook in een toren. En boven in de toren heeft dat beeld altijd gestaan. Ja. Ik weet niet van welk jaar af, maar ik schat vanaf 1900, 1904. Toen is het een klooster geweest van de zusters van Frankrijk. Dat waren de slotzusters. En toen stond dat beeld er ook. En later is het op de Hamer terechtgekomen bij de paters van Marian Hel. En toen het was toch eigendom van Blitterswijk en is dat teruggehaald en is het hier geplaatst als aandenking van, ook van het kasteel. Want de kasteelheren die hebben ook veel voor de kerk gedaan. Die hebben onder andere, ze stichten een altaar, het Katrine-altaar in 1465. In 1485 stichten ze het Antoniusaltaar. Maar de opbrengsten die gingen wel naar het kasteel toe. Ja. Gingen niet altijd naar de kerk. En als ze niet genoeg opbrachten, de altaren, dan werden ze weer afgebroken en weer ze op het kasteel neergezet. Ja. Alleen het Sint-Antoniusaltaar is eigenlijk altijd gebleven. Alleen het altaar is er niet meer. Maar het gilde is vanaf 1485 en is daaruit voortgegroeid door het Antoniusaltaar. En dat heet ook het Antoniusgilde, toch? Ja, het Antoniusabgilde, ja.
Ja, daar gaan we daar nog wel even over hebben, want het is veel over te vertellen, of niet? Ja, er is ook genoeg over te vertellen. Ja, mooi. Ja. Oh, de deur is los, Harry. Ja, dan kunnen we hier lekker naar binnen. We hebben een hele mooie kerk van binnen. In 2005 is deze prachtige kerk leeggeroofd door kwaadwillenden. Erg veel oude, houten en koperen beelden zijn er geroofd. Er ontbraken 2 beelden van het gilde. En zelfs de statie was weggehaald. Het was één grote ravage en het verdriet in Blitterswijk was groot. Behalve de emotionele pijn die dit het dorp opleverde, was er voor enkele honderden duizenden euro's aan schade. Inmiddels heeft de kerk mooie nieuwe beelden kunnen aankopen. En dan lopen we eigenlijk van de kerk nog geen 50 meter en dan hebben we hier de Zwart. Ja. En dat is het café van Blitterswijk. Het is het echte dorpscafé, is het altijd geweest. Het is, was van vroeger uit, daar gingen de mensen naar de kerk. Dan zat ze helemaal vol, allemaal kaarten, allemaal mensen dan. En die café die is heel oud, want ik denk dat ze van 1790 is die gebouwd volgens mij. En de Zwart die heeft er het langst in gezeten. Dat was van de jaren 60 jaar lang is het bedrijf geweest van de Zwart. En toen is de café gesloten. En alleen de bakkerij is gebleven en de winkel is gebleven. Maar die is later is die winkel dicht gedaan en toen is de café heropend. Ja. En ja, het is altijd Café de Zwart, die weten. Ja, en ik zie biljart, dus je kunt hier ook nog steeds biljarten. Een biljart gekomen sinds dat Roy die café heeft, Roy Goren. Vanaf 2005 had hij die café overgenomen. Ja, oké. En het is een heel goede draaiende café. En aan de andere kant van het café heeft hij voor 2 jaar terug een pizzeria aangebouwd. Nou, en Daar heb ik goede verhalen over gehoord. ja, die draait prima. Ja. En ik durf gerust te zeggen, dit is de lekkerste pizza hier in de ganse streek. Dat Ja, is, de trots van Blitterswijk. Ja. Nou ja, en we kennen Anne Haaien natuurlijk ook. Wat grappig. Gaan er dan mij ook wel eens zo'n foto zo... Ja, een foto is uniek, hè. Dat zie je geregeld als je langskomt en vakantiegangers even een foto voor poels. Ja. En is dat dan ook echt een fiets van hem geweest? Of wat, Nou, dat weet ik niet zeker. Dat durf ik niet te zeggen. Ja. Maar er is dus een fanclub. Ja, en dat is hier de stamcafé van de fanclub. En die gaan bouwt ook gewoon overal achterna als er iets met wielrennen te doen is? Er zijn een paar echte fanatieke wielrennerliefhebbers die gaan regelmatig naar de wedstrijden van Wout toe. Nou, zien we in de zaal. Ja, we zitten nu in een helemaal verleden zaal. Je ziet 2018 is die van binnen helemaal gesloopt en helemaal op een eind opgebouwd en ingericht tot een multifunctioneel centrum. Ja. En de architect die dit allemaal bedacht heeft, dat was Wilbert Ingepas. En Wilbert is helaas in 2017 door is hij om het leven gekomen. Oh ja, dat was de gemis van het dorp. Ja, is het wel, hè? Ja, dat was een groot gemis. En daardoor is dat uitbinding van Blitterswijk tot stand gekomen. En dat is door 4 personen bedacht. En de 5e persoon die heeft er metgewerkt om dat zo in elkaar te zetten. En in Hengelo is dit gefabriceerd. En dat gaat vanaf 1229 zeg maar van de deur van Blitterswijk tot 2019 toen het heropend is, de zaal. En de kerk zit erin, het gilde zit erin, fanfare. Zeg maar de grote vereniging van Blitterswijk, de voetbalclub, de carnavalsvereniging, de Roek. En
Dat de is roek, dan, hè? De reuk. de reuk, ja. Reuk. En dan dat is dan stoppen we in de meulen, maar dat is niet de meulen van de hei, want die is zonder wieken. Ja. Daar rechts. En dat is de meulen die het richting Wansum heeft gestaan. En die is onder Noorlog ook helemaal opgeblazen. En hier wordt dan ook Ja, hier menig zitten veel feestje. verenigingen in. Ja, je kunt hier ook bruiloften, alles inhouden. Oké. En Erato zit erin, Fanfare zit erin, de bejaarden. En Erato is het koor. het koor. En dan hierachter zit nog een groot gebouw van de jeugd, van DIM. Oh, je Die ziet zit hier hem, ook ja? in. Ja. En dat is ook een heel mooi ding wat hier aan gebouwd is. Ja. En dat is eigenlijk allemaal in één nou. En ja, alleen wegens de corona is er ook niks te doen, hè? Nee, Alleen nee, ja. volgende week zaterdag met de kermis, dan is het open. Dan is hier, mogen hier 100 mensen binnen en die hebben zich al allemaal aangemeld. Dus het is al bezet. Ja. Dus het leeft allemaal in Blitterswijk. Ja, toch wel. Ja, mooi. Maar we hebben eigenlijk net een rondje gemaakt en er valt vast nog veel meer te vertellen. Want ik heb al gehuurd, inderdaad ook over het gilde, het Antonius Gilde. Ja, En daar zie je zelf ook lid van, toch? daar ben ik zelf lid van en ik mag graag zeggen, heel actief lid. Ja, Ik zit ook in het bestuur. heb 24 jaar in het bestuur gezeten. En toen doe ik Nou, is klaar. ja, ik doe toch weer jonger erin. En vroeger waren het allemaal oude mensen. En die voorzitter, die voor Wilbert was, die zei tegen mij, als je 65 ziet, denk eraan dat je ermee stopt. En ik was niet aan het 64 en dus ik in het bestuur gestopt. Ja. Maar ik ben 25 jaar commandant geweest van het gilde. En ja, ik ben altijd actief geweest. En wat wil dat zeggen, commandant? Is dat, als we u trekken, dan ben ik de baas. Is de commandant de baas. En die moet dan zorgen dat alles in het geheel blijft. En ook met lopen en alles, als je een opdracht hebt, dat alles goed verloopt. En dan had een speciale plek in zijn optocht, of dat niet? Nou, een speciale plek eigenlijk niet, maar het meeste loopt achter de drumband. En hoe groot is een gilde hier? Hoeveel mensen? Ja, het was zeg maar, vroeger waren er 27 en dan mogen er niet meer bij. Maar als er een man overleed, dan kwam de vrouw er automatisch bij. Okay. Dus die mocht dan lid van het gilde blijven. Dat zien dan niet veel geweest die dat gedaan hebben, een enkele. En zodoende is er eigenlijk dat stuk een van de weinige gildes waar altijd vrouwen bij zijn geweest. Ja, en toen we later met het gilde zijn begonnen, of toen het Schratterwier, dan mogen er bij ons eigenlijk ook vrouwen bij hebben. Maar moesten wel een functie maken, tijdens zo bij de tamboerkorps. Moesten wel een functie dan. Nou, dat gaat prima. En schieten mag ook. Ja. En we hebben hier een hele goede schutter erbij, een dame. Die een paar keer federatiekampioen geweest. En, nou, dat gaat prima. Mooi. Blitterswijk is omgeven door ontzettend veel groen en water. Heerlijk voor de wandelaars en daar wordt dan ook veel gebruik van gemaakt. De diverse natuurplekken verbinden menig liefhebber en ze vinden elkaar tussendoor bij een lekker kopje koffie aan de Maas. Van Uitwel kunnen dan met fietsen en dan kunnen over zo'n voetver en dan kom je aan bij Tante Jet. Bij Tante Jet. En dat is ook een restaurant, toch? Of wat kunnen er allemaal? Dat voetveer, dat is eeuwen oud. Dat was al van 1442 is dat voetveer. En dat werd toen beheerd door de heren van Blitterswijk. En daar hadden ze iemand ingehuurd die dat regelde. Maar dan mochten alleen mensen hier uit de streek, bijvoorbeeld mensen uit Venray, die mochten hier niet, of het voetveer, die moesten hier wel over. Die was ook een veer. Ja. En die moest hier wel over. En het gebeurde wel eens dat er hier
mensen uit Venray of uit Veer gingen. En dan hebben ze die gepakt en die werden beboet. Ja, dus het is gewoon We zien eigenlijk... hele leuke verhalen van vroeger zien daarover. En die staan allemaal in de geschiedenis van het Veerhuis staan die beschreven. Dus Tante Jet had gewoon een hele eigen geschiedenis. Ja, Tante Jet is eigenlijk van 1900 van familie Rijnen, vissers. Daar komt Tante Jet uit voort. En van den tijd af is het eigenlijk, Tante Jet is pas na 85 of 95 hebben ze pas Tante Jet genoemd. Toen het café weer heropend is, toen die verbouwd is. Waar komt Tante Jet dan vanaf? Van een persoon of wat? Ja, er was maar één familie die zei Tante Jet, dat was familie Frans en de rest was allemaal Jet en de Maas. Okay. Was het altijd. En toen die café begonnen is, op een eind, die heeft er Tante Jet van gemaakt. En zo is het nog wat allemaal Tante Jet. Ja, mooi. Ja, en dan had je hier ook nog een museummunt. Expo 4045. 44 van Wim Wijs. Ja. En dat is best de moeite waard om dat museum te bezichtigen. Want het is wel klein, maar het is heel mooi en er staat heel veel spul in. Ja. Ja. Ja, daar weten wij alles van bij Cultura Venray. Ja. Ik heb door Harry Linders wel eens over gesproken. Ja, die dat weet klopt. er ook heel veel van te vertellen. Ja, die weet er heel veel van. Ja, hi. Er rest me nog één vraag eigenlijk. Blitterswijk in 1 zin. Wat zou je dan zeggen? Blitterswijk is heel mooi. Heel mooi. Oké. Dus eigenlijk voor iedereen die fietst, die wandelt, die moet gewoon eigenlijk een keer hierin komen. Het is best de moeite waard, Blitterswijk. Echt hoor. En vooral nou met die aanleg allemaal. Het wordt gewoon geweldig. Het is altijd geweldig geweest hier. Het is altijd een heel plezierig dorp geweest. Ja. En dus nog. En dan vooral niet vergeten pizza te gaan eten. Nee, dat moet je niet vergeten, want het is de lekkerste dan ze hier in de ganse streek hebben en daar kruis te zeggen. Ja. Ze komen zelfs van Brabant, die kant, van Duitsland komen ze hier pizza halen. Oh, dus zeker de moeite waard. Ja. Nou, dan wil ik u hartelijk bedanken voor uw tijd. Ja. En dan ga ik weer naar de volgende. Ja, bedankt. Ja. Ik hoop dat je tevreden ziet. Ja, dat zeker. Dankjewel. Hoi, Waard. Hoi. Nou, dat vond ik toch wel bijster interessant hier in Blitterswijk. Ik ben benieuwd of ons volgende dorp ook zo interessant is. Dus kom maar mee. Tot zover Blitterswijk. Marloes heeft zin in de volgende aflevering en dat geldt voor ons allemaal. Want dan gaan we naar het Veulen. Tot de volgende.